Welkom sterke broeders en zusters. Vandaag gaan we het hebben over cardio. En als je net zoals mij een hekel hebt aan cardio, blijf dan kijken, want dan heb ik de oplossing voor je. Ik heb persoonlijk best wel een hekel aan cardio. Ik vind, ik heb in mijn loods, in mijn ruimte hier, heb ik ook niet heel veel ruimte voor cardio. Ik heb een roeitrainer, die hangt hier aan de zijkant van mij. En that's it. Dan laat ik mensen even op opwarmen. En that's it. Als ik cardio doe, dan doe ik dit in de krachtvorm, in de mate van strongman conditie. En daar heb je verschillende trainingsvormen voor. Waar ik het vandaag over heb is een barbell complex. Je kan dit ook met een dumbbell doen of een kettlebell. Je hebt verschillende varianten. Maar ik vind dit een aanzienlijk betere methode. Zeker als je spiermassa wilt behouden, is het simpelweg beter om iets in de vorm van kracht cardio te doen. Iedereen weet dat hardlopen hartstikke katabool is. Roeitrainen is hartstikke katabool. En als je spiermassa op wil bouwen of serieus sterker worden, is het eigenlijk wel het efficiëntst om zo min mogelijk cardio te doen. Ik zeg niet dat cardio slecht is of dat het totaal verboden is, uiteraard. Dat is in een ander discussiepunt voor in een andere video. Maar waar we het vandaag over gaan hebben zijn barbell complexes. Om cardio vooral ook hier voor mijn klanten ook nog eens leuk te houden. 9 van de 10 klanten hier houden totaal niet van cardio, maar ik moet wel resultaat met ze boeken. En zelf hou ik daar ook niet van. Dus ik begin vaak met complexes. Wat ik hier ga doen is een deadlift. Uiteraard zoals we die normaal gesproken kennen. Ik heb er expres natuurlijk geen gewicht op gedaan. Starten met een simpele deadlift. Maak daar ongeveer 6 herhalingen mee. Daarna ga ik naar een hang clean. Deze oefening. Die kennen de meeste mensen ook wel. Hang clean. Vanuit die hang clean gaan we gelijk door naar een back squat. En vanuit deze back squat gaan we gelijk door naar overhead presses. Het hoeft niet allemaal in die volgorde. Het mag verschillend als dat maar wel intensief is. En uiteraard, als ik persoonlijk 180 kilo deadlift, begrijp ik ook wel dat ik aanzienlijk meer kan gebruiken dan alleen een barbell. Maar daarom is het een complex. Een complex doe je net niet al te veel gewicht, omdat het een cardio oefening is. Zulke soort oefeningen die zijn dus leuk, zeker op off days of bijvoorbeeld tijdens een deload weekje of iets dergelijks. Of simpelweg aan het einde van je programma. En dit vind ik dus een veel effectievere manier, omdat we hier ook nog simpelweg spiermassa gebruiken, in een andere vorm dan wanneer je het vergelijkt met cardio. Dus, bij deze jongens, dit zijn complexes. Dit was Raymond Schultz. Totalstrength.nl, ignite your fire and grow stronger.